Er is een moment geweest waarop de meeste mensen dachten: dit is voorbij. De persconferenties stopten, de maatregelen werden afgebouwd, de mondkapjes verdwenen uit het straatbeeld. De coronaperiode leek een afgesloten hoofdstuk. Maar terwijl de samenleving verder ging, begon er op een ander niveau iets anders te bewegen. Dit is Sal's Place Podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. In parlementen, senaatszalen, onderzoekscommissies en rechtbanken doken mensen de dossiers in. Niet de slogans, niet de persmomenten, maar de onderliggende documenten. E-mails, notulen, contracten, interne memo's, modellen, risicoanalyses. En langzaam ontstond er een tweede verhaal. Niet het verhaal dat we in real-time te zien kregen, maar het verhaal van hoe beslissingen werkelijk tot stand kwamen. Welke belangen meespeelden, welke onzekerheden zijn weggepoetst en welke twijfels achter gesloten deuren wel zijn uitgesproken. Deze aflevering gaat over dat tweede verhaal. Als je teruggaat naar het begin van 2020, zie je een wereld die in een paar weken tijd in een staat van acute onzekerheid terechtkomt. Overheden grepen naar modellen, grafieken, scenario's. In meerdere landen is later in parlementaire onderzoeken vastgesteld dat de eerste grote beslissingen, lockdowns, sluitingen, noodwetten, zijn genomen op basis van epidemiologische modellen die achteraf sterk overschat bleken. Niet alleen in absolute aantallen, maar ook in aannames over gedrag, besmettingsroutes en sterfte. Ja, wat interessant is, in verschillende commissies, van Europa tot Noord-Amerika en Australië, komt naar voren dat de onzekerheid rond die modellen intern wel werd benoemd. Er waren memo's waarin expliciet stond dat de bandbreedte enorm was. Dat de uitkomsten sterk afhankelijk waren van aannames. Dat de data incompleet waren. Maar naar buiten toe werd vaak één getal, één scenario, één curve gepresenteerd. De nuance verdween in de vertaling van interne twijfel naar publieke communicatie. Dat is een terugkerend motief in de documenten die later zijn vrijgegeven. De spanning tussen wat intern bekend of vermoed werd en wat extern werd gecommuniceerd. In sommige landen tonen vrijgegeven e-mails tussen adviseurs en ministers dat er expliciet is gesproken over het sturen van gedrag via angst, via scenario's, via framing. Niet alleen informeren, maar beïnvloeden. Niet alleen uitleggen, maar overtuigen. Parallel daaraan zie je de rol van internationale organisaties. De Wereldgezondheidsorganisatie, de Europese instellingen, samenwerkingsverbanden tussen gezondheidsautoriteiten. Ze vormden een soort bovenlaag waarlangs richtlijnen, definities en strategieën werden verspreid. In latere hoorzittingen in onder meer Europese gremia is duidelijk geworden hoe intensief die afstemming was. Nationale regeringen presenteerden maatregelen vaak als onze keuze. Maar in de achterliggende stukken zie je dat veel van die keuzes al waren voorgekookt in internationale overlegstructuren. Dat roept een ongemakkelijke vraag op over soevereiniteit. Niet in de simplistische zin van Brussel dicteert alles, maar in de veel subtielere zin van hoe vrij is een nationale regering nog als de internationale norm eenmaal is gezet. Wanneer de WHO een bepaalde lijn kiest, wanneer de EU een gezamenlijke strategie afspreekt, wanneer buurlanden dezelfde route volgen, wordt afwijken politiek en communicatief bijna onmogelijk. In meerdere nationale evaluaties wordt dat ook benoemd. De druk om mee te doen
met de internationale lijn was enorm, zowel economisch als diplomatiek. En dan is er de laag van informatiecontrole. In de Verenigde Staten hebben senaatsverhoren en vrijgegeven communicatie tussen overheidsinstanties en technologiebedrijven een beeld geschetst dat wereldwijd relevant is. Daarin zie je hoe overheidsorganen lijsten aanleverden met accounts, thema's of specifieke berichten die als problematisch werden gezien. Niet alleen omdat ze aantoonbaar onjuist waren, maar ook omdat ze twijfel konden zaaien over beleid, vaccins of maatregelen. Platforms pasten daarop hun moderatie- en algoritmebeleid aan. Wat deze documenten laten zien is geen karikatuur van censuur in de klassieke zin, maar een vorm van gezamenlijke narratiefmanagement. De grens tussen het bestrijden van desinformatie en het onderdrukken van legitieme kritiek wordt in die stukken niet scherp getrokken. In sommige gevallen werden zelfs inhoudelijk onderbouwde, maar kritisch wetenschappelijke standpunten minder zichtbaar gemaakt, simpelweg omdat ze niet strookten met de dominante lijn. Voor een hoogopgeleid publiek is dit geen verrassing, maar de implicatie is groot. Het publieke debat dat wij tijdens de coronajaren zagen was niet alleen het resultaat van spontane meningsvorming, maar ook van actieve filtering. Wat je niet zag, was soms net zo belangrijk als wat je wel zag. Een ander dossier waar commissies en onderzoeken veel licht op hebben geworpen, zijn de vaccincontracten en de relatie tussen staten en farmaceutische bedrijven. In verschillende regio's, waaronder de EU, zijn contracten pas na langdurige druk gedeeltelijk openbaar gemaakt. Grote delen bleken zwart gelakt. Clausules over prijs, leveringsvoorwaarden, aansprakelijkheid. In hoorzittingen is meermaals naar voren gekomen dat producenten in veel gevallen contractueel grotendeels waren gevrijwaard van aansprakelijkheid voor bepaalde vormen van schade, terwijl staten de financiële risico's op zich namen. Tegelijkertijd stond er enorme politieke druk op snelle goedkeuring en uitrol. Toezichthouders werkten met versnelde procedures, wat op zichzelf begrijpelijk is in een crisis, maar in latere evaluaties wel vragen opriep. Welke onzekerheden zijn bewust geaccepteerd, welke signalen van mogelijke bijwerkingen zijn in de eerste maanden onderbelicht gebleven en hoe transparant is daarover gecommuniceerd. In sommige parlementaire onderzoeken is expliciet vastgesteld dat de communicatie over risico's sterk asymmetrisch was. De voordelen werden helder en krachtig gecommuniceerd en de onzekerheden en mogelijke nadelen veel voorzichtiger, soms pas achteraf. En dat is geen bewijs van kwade wil, maar het laat wel zien hoe sterk de politieke en maatschappelijke inzet was op één uitkomst. Vaccinatie als de route uit de crisis. En alles wat die route kon vertragen of problematiseren, werd communicatief geminimaliseerd. En daarmee raken we aan een ander gevoelig punt. De coronapas en de digitale infrastructuur die daaromheen is gebouwd. In meerdere landen hebben commissies achteraf vastgesteld dat de technische systemen die zijn ontwikkeld voor toegangsbewijzen veel robuuster en breder waren opgezet dan strikt noodzakelijk voor een tijdelijke gezondheidscrisis. Architecturen voor digitale identiteit, interoperabiliteit tussen landen, koppeling aan andere databronnen, het zat er vaak al in of was eenvoudig uit te breiden. En in Europese discussies is later ook openlijk erkend dat de coronapas heeft gefungeerd als een soort proof of concept voor bredere digitale identiteitsprojecten. Dat betekent niet dat er een vooraf uitgedacht complot was, maar wel dat bestaande ambities rond digitale ID, grenscontrole, e-government plots een versnelling kregen dankzij de pandemie. De crisis legitimeerde investeringen en systemen die anders veel meer debat hadden opgeroepen. Voor wie gewend is om naar structuren te kijken, is dat misschien het meest interessante. De coronaperiode als katalysator. Niet alleen voor gezondheidsbeleid, maar voor een hele reeks ontwikkelingen. Centralisatie van besluitvorming,
normalisering van digitale toegangssystemen, intensivering van publiek-private samenwerking en een nieuwe rol voor technologiebedrijven als mederegisseurs van het publieke debat. Maar wat zeggen de commissies zelf als je hun rapporten leest? Opvallend vaak zie je een soort dubbele toon. Aan de ene kant is er begrip voor de context, hoge druk, beperkte informatie, angst voor overbelasting van zorgsystemen. En aan de andere kant is er een groeiende scherpte in de analyse van hoe er met onzekerheid is omgegaan. In sommige landen wordt expliciet geconcludeerd dat alternatieve strategieën onvoldoende zijn onderzocht of serieus genomen. Dat er te weinig is gedaan met vroege signalen over nevenschade van maatregelen, leerachterstanden, psychische problemen, uitgestelde zorg, economische ontwrichting. Dat de proportionaliteit van maatregelen niet structureel en systematisch is getoetst, maar ad hoc, onder politieke druk. Ook zie je in verschillende onderzoeken een kritische reflectie op de rol van adviesorganen. Wetenschappelijke adviesraden die in theorie onafhankelijk zijn, bleken in de praktijk soms sterk verweven met ministeries, internationale netwerken en zelfs met partijen die financieel belang hadden bij bepaalde uitkomsten. Niet in de zin van directe corruptie, maar in de vorm van gedeelde agenda's, carrièrepaden, onderzoeksfinanciering. De vraag die dan op tafel komt is: hoe onafhankelijk is een advies nog als de adviseurs deel uitmaken van hetzelfde ecosysteem dat ze geacht worden te controleren? In de Verenigde Staten hebben senaatsverhoren rond de herkomst van het virus en de financiering van bepaalde vormen van onderzoek, zoals zogeheten gain-of-function experimenten, een ander aspect blootgelegd. De neiging om bepaalde hypothesen vroegtijdig politiek te framen. Hypothesen die in eerste instantie door sommige wetenschappers als plausibel werden gezien, werden later publiekelijk weggezet als complottheorie, terwijl interne communicatie liet zien dat de twijfel veel groter was dan naar buiten toe werd toegegeven. En dat zegt minder over de waarheid van één specifieke hypothese, meer over de manier waarop wetenschap, politiek en reputatiebescherming in elkaar grijpen. Als je al deze lijnen samenneemt, de modellen, de internationale coördinatie, de informatiesturing, de contracten, de digitale infrastructuur, de adviesstructuren, dan ontstaat er een beeld dat complexer is dan het eenvoudige verhaal van we deden wat nodig was. Het officiële narratief van een volledig transparante, volledig wetenschappelijk gedreven, volledig proportionele aanpak begint te rafelen zodra je de onderliggende documenten leest. En dat betekent niet dat alles verkeerd was. Het betekent wel dat de werkelijkheid veel meer lagen had dan we in real-time te zien kregen. Dat er momenten zijn geweest waarop andere keuzes mogelijk waren, maar niet zijn gemaakt. Dat er twijfels waren die niet zijn gedeeld. Dat er belangen speelden die niet zijn benoemd. Voor een hoogopgeleid publiek is de vraag dan niet: was het allemaal een leugen? Dat is te plat. De interessantere vraag is: wat leren deze onthullingen over de manier waarop moderne samenlevingen omgaan met crisis? Over de rol van modellen in beleid. Over de macht van internationale organisaties. Over de verwevenheid van overheid, wetenschap en bedrijfsleven. Over de fragiliteit van het publieke debat, wanneer technologiebedrijven mede bepalen wat zichtbaar is. Misschien is de meest ongemakkelijke conclusie dat de coronaperiode niet alleen iets zegt over hen daarboven, maar ook over onszelf. Over onze bereidheid om complexiteit in te ruilen voor duidelijkheid. Over onze neiging om één verhaal te willen, één lijn, één autoriteit. Over hoe snel we accepteren dat uitzonderingsmaatregelen tijdelijk zijn, zonder precies te vragen wanneer en hoe ze weer worden afgebouwd. Over hoe weinig we soms weten van de infrastructuren die op de achtergrond worden gebouwd, terwijl wij discussiëren over de zichtbare symbolen, mondkapjes,
pijlen op de vloer, persconferenties. De documenten, commissies en verhoren die nu naar buiten komen, bieden geen eenvoudig tegennarratief. Ze bieden iets anders. Een uitnodiging tot volwassenheid. Tot het verdragen van het feit dat beleid in een crisis niet puur wetenschappelijk is, maar altijd ook politiek, strategisch, economisch. Dat er belangen zijn. Dat er fouten worden gemaakt. Dat er soms bewust wordt gekozen voor framing, voor sturing, voor het beperken van debat. En de vraag is wat we met die kennis doen. Of we terugvallen in hokjesdenken, voor of tegen, goed of fout. Of dat we de kans grijpen om onze instituties, onze media, onze digitale infrastructuur en onze eigen reflexen opnieuw tegen het licht te houden. De coronajaren zijn voorbij, maar de architectuur die toen is gebouwd, staat nog. De volgende crisis, of die nu virologisch, ecologisch, financieel of geopolitiek is, zal zich afspelen in een wereld waarin die architectuur al bestaat. Met internationale coördinatie, met digitale identiteit, met nauwe publiek-private samenwerking, met platforms die gewend zijn om narratieven te managen. De echte vraag is dus niet, wat is er toen precies gebeurd? De echte vraag is, hoe zorgen we ervoor dat we de volgende keer niet alleen toeschouwer zijn van het verhaal dat ons wordt verteld, maar ook mede-auteur worden van de manier waarop we ermee omgaan. Bedankt voor het luisteren naar Sal's Place Podcast. Graag tot de volgende keer. Tot zover Sal's Place Podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.